Vandaag hebben wij twee onderwerpen. We gaan praten, de hele uitzending gaan wij vandaag besteden aan de kinderen van Suriname. Daarom starten wij met Bruce Sari Rejo, waarnemend hoofd van het bureau Rechten van het Kind van het ministerie van Sociale Zaken. Op 7 december heeft het ministerie het startsein gegeven om een kinderrechtenrapport te schrijven. Want Suriname moet uiterlijk, of moest al, maar ze hebben nog de kans gekregen om tot volgend jaar een rapport te presenteren aan het comité van het kinderrechtenverdrag. Goedemorgen meneer Broes en welkom bij ons. Goedemorgen, dank u wel. Heb ik het zuiver gezegd in mijn intro? Ja, dus alleen een kleine correctie. We moeten dat rapport indienen bij het Comité voor de Rechten van het Kind van de Verenigde Naties. Van VN, ja. Dat klopt. Waarom moeten wij dat rapport indienen bij dat comité? Ten eerste, we zijn partij bij het Kinderrechtenverdrag sinds 1993. Ja. En we hebben dan als verplichting meegekregen dat we dan om de zoveel tijd een rapportage moeten geven aan het comité. We hebben het al 4 keer gedaan. In 1998, 2005 en in 2014. 3 keer. En dit wordt de 4e keer dat we het gaan indienen. En de rapporten moeten we dan indienen bij het Kinderrechtencomité van de VN in Genève. Wie gaat meewerken om dit document te presenteren? Dit document, we hebben een openbare aanbesteding gehouden. Consultants hebben daarop gereageerd. Een beoordelingscommissie heeft toen het besluit genomen op basis van de voorwaarden die zijn gesteld in de Terms of Reference. Dat Watra Human Rights Consultancy, onder leiding van mevrouw Margot Waterval, dan in aanmerking is gekomen voor deze opdracht. Zij gaat dan met haar team werken aan het schrijven van dit landrapport. Om dit rapport te schrijven dan heb je informatie nodig en de informatie krijg je dan van de verschillende stakeholders, zowel binnen de overheid als bij de NGO's. Ja. En vandaar dat we vorige week, 7 december, een aanvang hebben gemaakt met dit traject van het schrijven van het landrapport. Aan welke voorwaarden moet dit rapport voldoen? Er zijn verschillende voorwaarden waaraan het moet voldoen. Bijvoorbeeld in het Engels, sowieso in het Engels. Ja. Je bent ook gebonden aan een maximaal aantal woorden. Dus conform de regels gaat dan de consultant dan dit rapport schrijven. Ze heeft ruime ervaring. Ze heeft al eerder het rapport geschreven van mensen met een beperking voor Suriname. Ook het laatste rapport, de UPR-rapport van Justitie, heeft zij ook geschreven. Dus ze heeft ruime ervaring in het schrijven van rapporten. Ja, dus en het moet erop neerkomen dat een rapport moet schrijven van naar de rechten voor de Ching voor Suriname. Ja. In welke leeftijdscategorie? Het kinderrechtenverdrag geeft een leeftijd van 0 tot 18 jaar. Tot 18 dus in die leeftijdsklasse. Ja, en u geeft leiding aan een belangrijke afdeling binnen SOSAVO. Hoe is het gesteld met de rechten van het kind van Suriname? Ja, wij als afdeling wij hebben als taak om de overheid te monitoren, dat de overheid voldoet aan het naleven van de kinderrechten. Ja. Natuurlijk krijgen we ook kinderen, volwassenen over de vloer met klachten. Ook via Facebook, social media zijn we bereikbaar en worden klachten gedeponeerd. Klachten of men wil iets kwijt over praten. Ja. Dus we krijgen wel geluiden uit de samenleving. We zijn op de goede weg. Ja. We zijn nog niet waar we moeten zijn. Maar ik geef eerlijk toe dat we nog veel moeten doen om de rechten van het kind
om op dat niveau te zijn, waar we Ja. moeten zijn. We zijn op de goede weg. Wat doen we zo goed? Kijk, onderwijs gaat het de goede richting op. Alleen, weet je, die gap tussen de kustvlakte en Het het binnenland. binnenland. Ja. Ik heb begrepen, men is nu bezig daarmee om die gap weg te werken met de introductie van het nieuwe onderwijssysteem. Ja. Gezondheidszorg gaan we ook de goede richting op. Als je kijkt naar de cijfers uit het mixonderzoek van 2018, Ja. geboorteregistratie en dat soort dingen, vaccinatiegraad, dat gaat de goede richting op. Alleen, ja, als ik het zo mag zeggen, kinderbescherming, die moet wel de nodige aandacht krijgen vanuit de overheid. Want we horen uit de samenleving vaak klachten over kinderen die in een crisissituatie verkeren, misbruik, kinderarbeid, et cetera, et cetera. De overheid heeft aandacht daarvoor, maar om dat aan te pakken moet je eerst een basis creëren. Ja. En dat hebben we proberen te doen, of dat doen we met de instelling van het Integraal Kinderbeschermingsnetwerk. Het is een initiatief vanuit de overheid, van een samenwerking tussen SOSAVO en justitie. En middels dat netwerk proberen we dan de samenwerking binnen de overheid te verbeteren. Kinderen die in noodsituaties verkeren, dat ze die nodige hulp krijgen. Ja. Dus vooral op dat gebied moet er nog heel wat Kinderbescherming. gedaan worden. Ja. Ja. Dus onze kinderen moeten beter beschermd worden. Zowel van de huiselijke sfeer, op school, overal. Overal. Ja. Binnen de huiselijke sfeer heb je nog vooral de afgelopen periode waarbij er een lockdown was. Kinderen bleven thuis, ze hebben nergens om te gaan. En hebben wel gemerkt, als we de geluiden horen, dat er in die periode juist een stijging is waar te nemen van geweld Ja. thuis, in de thuissituatie. Dus kindermishandeling. De mishandeling, ook binnen de instellingen, dus et cetera. Ja. Dus daar moet nog gedaan worden, veel gedaan worden. En wat moet er specifiek gebeuren? Moeten de wetten aangescherpt worden? Moet er meer voorlichting komen? Moeten de ouders meer inzicht wat moet er precies gebeurd worden? Leg uit. U heeft een belangrijk punt aangehaald, wetgeving. Alles begint met wetgeving en er moet nog heel veel wetgeving gemaakt worden. Ja. Als we kijken naar het kinderrechtenverdrag en op basis van dat verdrag alleen zouden er bijna een 100-tal wetten moeten worden gemaakt. En we zijn nog niet eens op een kwart daarvan. Dus wetgeving is een issue waaraan wij als overheid moeten werken. Maar een wet moet je niet maken omdat het moet ook gedragen worden. Het moet ook passen binnen de Surinaamse situatie. Hè? Want wat we ook vaak merken is dat we dan kijken naar wat er in het buitenland gebeurt en dat meenemen. Maar Suriname is weer een andere situatie. Ja. Dus wetgeving is belangrijk, dat moet aangepakt worden. Voorlichting zei je ook, dat moet ook op gang gebracht worden. Ik merk wel dat de verschillende ministeries nu gebruik maken van social media en die voorlichting ook brengen naar de samenleving. Dat is wel een pluspunt. Ik denk dat alle ministeries dat moeten doen. En u zei ook dat van de ouders. Ja. Ja, ouders moeten ook die begeleiding krijgen. Je hebt ook van die ouders die onbewust weten ze niet hoe ze hun kinderen moeten opvoeden en dat kan anders of het kan in het nadeel van het kind uitlopen. Dus het ministerie is nu wel bezig met een project in samenwerking met de UNICEF, Positive Parenting Program. Ja. Om alvast die werkers bij de verschillende wijkkantoren te trainen. In geval er ouders zich daar aanmelden met problemen, dat ze dan ook alvast die ouders proberen te begeleiden. Ja. Hoe zit dat met kinderarbeid? Kinderarbeid. Er is een nationale commissie kinderarbeid. Dat valt onder het ministerie van AWJ. Ja. Als ik mag praten voor die commissie, ik maak er wel deel van uit. Ja. We gaan starten met voorlichting. Om de samenleving bewust te maken van dat er kinderarbeid is, wat kinderarbeid allemaal inhoudt en wat we allemaal kunnen doen om dat te voorkomen.
Dus we zijn dan in die fase dan om die bewustwording op gang te brengen. Ja. Wat merkt u op in die samenleving? Merkt u op dat die samenleving, de bakabini, des masai ser na woyo, de masai ya bus, dat ding, abak kennis abra, de rechten voor hem ching? If mi luka api story dati dan mi fintak a bewustwording no de dape ite fa amus de. Dus wilek gralanti mus rokomoro tapapi story dati dat de a groep dati in dat a voorlichting ik kon in den taal. Want ja, soms is Nederlands moeilijk en een beetje, ja, het is een beetje niet verstaanbaar voor hun of begrijpelijk voor hun. Ja. Maar als je het een beetje in Timoni gaat vertalen en dat het begrijpbaar is voor hun, dat die bewustwording wel op gang komt. Dus dat proberen we ook te doen. Hebben we ook aangegeven als we bezig zijn met de voorlichting, dat we dan ook die groep tegemoet komen met ondertiteling, misschien in een andere taal. Ja. Voor ook in het binnenland, ook in de taal die zij daar gewend zijn, dat die voorlichting ook in die taal wordt gemaakt, zodat het begrijpelijk voor hun is. Dus die kennis over het verdrag moet gegeven worden in de verschillende talen die we spreken hier in Suriname. Ja. Maar dat is een pad dat uitgestippeld moet worden. Maar zijn jullie al bezig daarmee? We zijn bezig met een mediaplan, dus waarbij we dan kinderrechten, ja, we gaan niet dat heel verdrag weet je, letterlijk vertalen, maar de essentie daarvan, wat het allemaal inhoudt, wat het is, waarom het zo belangrijk is voor kinderen en ook voor volwassenen. Want zij moeten het ook begrijpen en toepassen op hun kinderen. Dus ja, dat moeten we doen. U had aangegeven dat wij een beetje slecht scoren voor wat betreft kinderbescherming. En de wetten moeten aangepast worden, meer voorlichting, etc. Maar wat zouden we op dus zo snel mogelijk moeten doen om de kinderen die te maken krijgen met geweld te beschermen? Preventief moeten we meer voorlichting geven. Dus dat heb ik al aangehaald. En de kinderen die al in die situatie zijn beland en die hulp nodig hebben, de overheid moet meer gaan werken aan het opzetten van een eigen crisisdoorgangshuis. Ik noem het een crisisdoorgangshuis omdat zo'n kind dan in zo'n instelling wordt geplaatst, maar niet voor altijd daar blijft. Hij of zij krijgt dan de nodige begeleiding. En als mensen dat kind weer hersteld is in de situatie, dat het kind dan weer in een veiligere situatie wordt geplaatst. Ja. Dus op het stuk van crisisopvang, daaraan moet de overheid nog veel aan gaan doen. Want nu zijn we afhankelijk van particulieren die dat stuk voor ons kofferen. Ja. Als ik het zo mag zeggen. Maar de plannen zijn er al. De overheid was toen de tijd ook al bezig met het opzetten van 3 landelijke doorgangshuizen, crisisdoorgangshuizen. Wat we alleen moeten doen is die plannen weer uit de kast halen en tot uitvoer brengen. En in welke gebieden merken we op dat het geweld blijft stijgen of is gestegen de laatste tijden? Als ik moet kijken naar de cijfers vanuit justitie, dan het stuk van kindermisbruik, dus de zedendelicten. Ja. Nog geweld in algemene zin, ik bedoel mishandeling, slaan. Kinderarbeid, ja, dus daaraan moet er ook heel wat gedaan worden. Maar in welke gebieden? Gebieden, ik bedoel... Ja, in ons land. In ons land. Komt het meest voor? Zo, daarover heb ik niet echt exact data. Dus ik wil niet zomaar een uitspraak doen, maar de situatie is wel zodanig dat er wel aanpak nodig is. Dus het is zorgwekkend. Ja. Ja. Moet er geen cultuuromslag komen om dit ook een beetje te mitigeren?
Ja, dus dat stukje van de opvoeding. Men zegt altijd van ja, slaan mag. Zo heb ik het gehad van mijn ouders, zo ben ik opgevoed. En Ja. ik ben goed terechtgekomen, maar niet elk kind is hetzelfde. Sommigen ervaren het weer anders en houden er een trauma van over. Dus ik denk dat die cultuuromslag daarbij ook moet komen bij de samenleving. Van dat opvoeden ook anders kan. Dus vandaar dat van het Positive Parenting Program, dat de ouders dan via de maatschappelijke werkers, dat ze dan andere manieren worden bijgebracht van hoe ze wel hun kinderen kunnen opvoeden. Zonder dat er geweld wordt toegepast. Ja, u heeft aangegeven dat een consultant bezig gaat zijn om dat rapport te schrijven. Maar los van de belangrijke ministeries van de overheid gaan er ook andere actoren mee moeten werken aan dit rapport. Welke andere actoren? Ja, dus los van de verschillende ministeries binnen de overheid hebben we ook gevraagd aan verschillende groepen uit het NGO-veld, het maatschappelijk middenveld, om hun input te geven van hoe zij de kinderrechten situatie in Suriname ervaren. Want een rapport het moet niet alleen gedragen worden door de overheid, het is een rapport van Suriname. Ja. Maar het maatschappelijk middenveld wordt ook betrokken. Ja. Want het is niet zo dat we alleen maar positieve dingen gaan verwerken in het rapport. Want zo positief is het ook alweer niet. Ja. Er zijn ook andere punten waaraan er verbetering moet komen of wat beter kan. Dus dat gaan we sowieso nodig hebben van hun kant uit. Ja. Gaan jullie ook praten met kinderen, die doelgroep? Ja, dus we hebben ook jongere organisaties gevraagd. We hebben een hele waslijst daarvan. Ze worden ook uitgenodigd om met de consultant te praten, zodat zij dan ook hun input geven aan het rapport. Ja, maar voor nu, de voorlopige cijfers wijzen uit dat we het goed doen als land, maar er zijn wel punten waaraan we moeten werken. Sowieso zijn er verbeterpunten. Ja. Meneer Broes, tot slot, heeft u nog wat aan te geven? Ja, wat ik wil zeggen is, ik doe een beroep op de betrokkenen in dit proces, dat ze de juiste data ook verzamelen binnen hun ministerie. Dat ze het via hun focal point afstaan aan de consultant, ook aan het maatschappelijk middenveld. Wees zo kritisch mogelijk bij het verzamelen van jullie data. En als de eerste draft af is, wordt het weer gedeeld met ieder, alle stakeholders, zodat ze dan ook hun input kunnen geven. En het is de bedoeling dat het finale rapport door ieder wordt gedragen. Het wordt dan door de consultant aangeboden aan de minister van SOSAVO. Hij op zijn beurt gaat het dan aanbieden aan de RVM voor goedkeuring. Ja. En als laatst moet de president zijn goedkeuring geven, alvorens het dan opgestuurd wordt naar Het comité. comité. En als alles volgens plan verloopt, moeten we dan over 2 jaar naar Genève gaan om dat rapport te gaan verdedigen of in dialoog te treden met het comité. En jullie hebben 6 maanden de tijd om dat rapport Ja. af te maken. Bedankt en heel veel succes. En als u het nodig acht, bent u altijd welkom hier in Matentaki Ja. om de nodige informatie te verschaffen aan die samenleving.